in de studio. In de studio en ik heb, zoals gezegd, werk wordt gewoon geboekt. En ik zit op de club met gitaar op mijn knieën, ergens in Greenville, of in Clarksdale, of in Vicksburg, daar wil ik vanaf zijn. Of Tupelo, of misschien was wel Alabama in de Fame Series, weet ik niet meer. Ik zit op een kruk met een gitaar op mijn knieën en tegenover me zit een man, ook met een gitaar, op zijn knieën op een kruk. Een man met een, dat weer, zikje, haar, zo'n fonkelende blik in zijn ogen, maar hij heet niet Satan, hij heet Hau Gelb. Ik weet niet of je weet wat dat is. Hau Gelb wordt een goede vriend van mij. Hij is de zanger van Giant Sand, een indie rockgod eigenlijk, Amerikanen god. En hij ziet me inspelen, ik ben aan het spelen, ben lekker op pielen en hij zegt, where are you from, zegt hij. Of beter gezegd, hij zegt, where are you from? En ik zeg, ik kom uit Amsterdam. En hij zegt, nee, dat kan niet. Dat kan niet waar zijn, ik kom niet uit Amsterdam, ik ken mensen uit Amsterdam. I mean, where are you from? En ik zeg, oh zo. Ik zeg, nou, ik kom uit Zeeland, Zeeuws-Vlaanderen, die Schelde-Delta. Hij zegt, wait a minute, is that the watery bit way down there in Holland? Ik zeg, ja, dat klopt. Ja, 10 punten voor jou, je bent de eerste Amerikaan die weet waar Zeeland ligt. Ja, je wist niet eens waar de Balkanoorlog is. Ik zeg, ja, de Balkan. Dan weten ze nog Washington aan. Enfin, hij zegt, oh, I get it now. JB, this explains everything. Ik zeg, hoezo dan? Well, you're just like us. Like anybody of us here. Ik zeg, what? You're just an ordinary Delta boy. Okay. We'll walls.
once again.